Zodra het 's avonds sneller donkerder wordt en de winter eraan zit te komen, dan begint het bij mij te kriebelen. En bij heel veel andere wintersporters, ja, Oostenrijk is nog steeds een populair vakantieland. Maar dan vooral ook om te investeren of een vakantiehuis te kopen. En daar weet Loek Beuker alles vanaf, want van wie ben jij en waar zitten jullie? Ik ben van een nieuwe ontwikkeling, Zeeveld Village. De naam zegt het al een beetje, in het mooie Zeeveld in Tirol, bij heel veel Nederlanders bekend. Mm-hmm. En wij bouwen daar een traditioneel vakantiepark met 135 prachtige appartementen. 135, dat is behoorlijk groot. Ik ken het een beetje uit Frankrijk, grote resorts. Ja. Is dat bij jullie ook wel? En wat is daar het voordeel aan? Nou, het is voor Tiroler begrippen erg ongebruikelijk. Het resort waar wij bouwen is 6 voetbalvelden groot. En het is een resort voor 800 gasten. Dat is oneigenlijk groot voor Tirolse begrippen. Ja, daar moeten ze ook een heel klein beetje aan wennen. Ja, dat zal best wel. Maar heeft het dan ook voordelen qua faciliteiten? Ja, absoluut. Het is zo dat er altijd een correlatie is tussen het aantal bedden en de aantal faciliteiten die je kan maken en hoezeer je daarin kan uitpakken. Mm-hmm. En met 800 bedden kunnen we echt absoluut hartstikke goed zijn voor onze gasten en investeerders. Precies, ja. En dan is het heel belangrijk om te weten, zijn jullie al begonnen met bouwen? Moet het nog beginnen? Ja. We zijn in juni gestart met bouwen, dus dat doet ons zeer deugd. Het is natuurlijk een groot park, dat is mm-hmm. gauw klaar. En dat betekent dat we in 2026 de eerste 69 appartementen opleveren en in 2027 de rest. Dus het gaat letterlijk in fases? Ja, absoluut. En wat kan men dan zowel kopen bij jullie? Wat voor type woning of appartementen zijn er? We hebben een programma met 2-kamer, 3-kamer en 4-kamer appartementen. Mm-hmm. Dus voor 2 tot 4, 4 tot 6 en 6 tot 8 personen die daarin kunnen verblijven. Behoorlijk, in ja. Prijskategorie tussen de 500.000 en 1,5 miljoen euro. Dat wilde ik inderdaad vragen. Dus een penthouse, 1,5 miljoen euro. Ja. Ik heb ze wel eens duurder gehoord, dus dat valt me dan nog enorm mee. Absoluut. Het is en blijft een investeringsproduct. Dus je business case wordt ook altijd getoetst door het Financiënt. Mm-hmm. Dat betekent dat je met een startrendement moet werken. En dat heeft ook altijd een uitwerking op de vraagprijs van. Want je moet verplicht verhuren. Ja. Dat is tegenwoordig overal in Oostenrijk. Ja, absoluut. Ja. En als laatste vraag, want we hebben het over Zeeveld. Ik vind het een prachtige plaats, heerlijk om er te verblijven. Wat vind je zelf het allerleukste van Zeeveld? Ik woon er nu 6 jaar. Natuurlijk de natuurpracht, maar ook de infrastructuur die gebouwd is in de natuurpracht. Dat je er ook goed van kan genieten. We hebben een prachtig autovrij centrum met een mooi winkelbestand, 70 restaurants en ontelbare zonneterrassen. Ik weet er alles van, maar volgens mij gaan we binnenkort een keer in de winter naar Zeeveld. En kunnen de kijkers er alles over lezen natuurlijk op onze site rtl.nl/wayofliving. Dankjewel, Loek. Graag gedaan.